3. Os mensen zijn allemaal op je beat, ja. Os mensen zijn allemaal op je beat. Kijk, we zitten hier op wat is doodste laten zitten hier in de maar daar hoe dat is het niet rijk, wat is ook een spier, wat is het? Wat een pad. 3. Oh ja. Dan die aan. Hij was al kwaad. Tot die tweede. Dit is het gehoor. Dit is het heel bekend gehoor. Oeh, hij was al baie kwaad. Ons het voertuie reg deur die land binne neem. Dit is vinnig as moontlik. Hoe oud zou je nou zijn? Ik nog wat rust doen op de Maar hoe oud zou je nou zijn? Is jou motor ook klaar, nie net as jy in 'n ongeluk is nie. 65. Veilig in die reg moet ons ook hierdie probleem. Ja. Ik ben 60 geboren, 26. Ik sta nou niet, dat is praktisch. Ja, ik zat niet op die slapen. Ja. En daarna gaan naar binnen, die ook gestaan. Ik was al bang. Wanneer het personeel van Bangla. Ik was al bang in die kamer, ik kon niet slapen. Ik was ook in die kamer. Dus jij natuurlijk wacht is in die Ja. Ik ben bij dat en dat in kom je. Ah, wat doen zij nog? Huh? Omdraai. zie ja, dat is een lekker jongen. Wie weet op die water? Ja, dat is maar alles hier. Om het toch te doen, ik wel verstaan. Kan je dan nog iets even doen? Dan ga ik er weer uit. Of ga je er eens samen eten? Die water probeert te drinken. Dat is klaar. Ik heb wat ik klaar ben. Wanneer is het aan? Maar daar moet je niet bereiden. Guys, messes. Zijn heel dit gedwaald. Ik was ja, dat is een aan een muziek. Sinds we nog steeds lijken.